Hey, wat leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Goed Beter Bier. Het is weer vrijdag, het is 7:30, tijd dus voor een nieuwe battle. Deze battle gaat over Belgisch blond, en wel sterk Belgisch blond. Ja, sterk blond bier. Ja, dat is een bierstijl die bestaat nog niet zo heel erg lang. Die bestaat sinds de jaren 70. Duvel, de brouwerij daarvan, of de brouwer daarvan is Moordgat. Die heeft dat dus in de jaren 70 als eerste keer echt op de markt gezet. Daarna zijn er nog heel veel andere gekomen, ook wel wat minder goede kopieën van die Duvel. Denk aan een Satan, een Lucifer, sommige bestaan nog niet eens meer. Maar als we kijken naar het brouwproces van zo'n sterk blond, dan ga je heel veel overeenkomsten zien met het brouwen van een pils. Waar essentieel een verschil in zit, is niet per se in de hoppen of in de gebruikte gerst. Ja, de hoeveelheid is anders. Maar tijdens het gisten. Een pils is een ondergistend bier. Dat heeft puur te maken met de temperatuur. Dan gaan we niet hoger eigenlijk dan 5 graden bij het gisten. Bij een sterk blond bier gaan we die temperatuur omhoog zetten. Dus dan gaat het gisten vanaf een graad of 10, 12, misschien wel 15 graden. En daarmee krijgen we dus een sterk Belgisch blond bier. Dat is dus een officiële bierstijl. En we gaan er weer 3 testen. En de eerste die wij gaan testen, ik haalde hem zojuist al aan, dat is Duvel. Dus de grondlegger van deze bierstijl. Dat sterk blond. Veel in België te vinden natuurlijk, die sterke blonde bieren. En we gaan beginnen met een Duvel. En voor Duvel, waar is nou mijn opener? Nou, daar is hij. Kenmerkend flesje. Vaak genoeg gezien. Zo vaak gedronken. Maar hij valt eigenlijk nooit tegen. Maar wat doet hij dan als je hem tegenover andere sterke blonde bieren zet? Daar ben ik dus heel benieuwd naar. Zoals iedere week. En als je hem inschenkt. Meteen een goede schuimkraag op. Kijk, als je het zo neerzet, hè, even op de camera. Als je het zo neerzet, dan zou je nog niet eens zeggen dat dit een sterk blond bier is. Als iemand mij zou zeggen, hier heb je een pils, zou ik het ook geloven, joh. Even kijken voor de geur. Lijkt wel zo toch iets van een beetje fruitig, iets ruik. Ik ga gewoon proeven. Proost. Ja. Weet je dat zurige afdronkje. Ja, ik vind dat wel lekker. Nou, zurig is niet het goede woord. Dat bittere afdronkje, ja, ik vind het heerlijk. Dat bittere, daarmee verschilt hij ook deze stijl van een triple. Hè? Er zijn vaak mensen die zullen zeggen, joh, een triple, een sterk blond. Is dat niet gewoon van hetzelfde laken een pak? Nee, dat is het niet. Een triple is qua stijl, toch vaak zit er ook wel een zoetje in. Deze gaat meer naar het strakke, naar het bittere. Dat is in ieder geval wat kenmerkend is voor de sterk blond bierstijl. De Duvel, hartstikke lekker, niks mis mee, 8,5%. Geloof het of niet, de lichtste van vandaag. Alhoewel, nummer 2, de Delirium, die ook 8,5%. Men zegt wel eens van de Delirium Tremens. Als je er dan genoeg van gaat drinken, dan ga je vanzelf dat roze olifantje zien. Nou, ik heb hem nog nooit gezien, maar mocht jij het toevallig wel een keer overkomen, of mocht het jou nou een keer zijn overkomen, dan laat even wat weten in de comments. We gaan hem weer inschenken. Het is wel een prachtige fles, hè? Dat was ik nog even vergeten. De fles is prachtig, hè?
Hij is gewoon van glas. Hè? Mensen denken dat het een stenen fles is, maar nee, het is gewoon een wikkeltje eromheen. Maar dit is er gewoon moeite gedaan voor een verpakking. En daarom neem ik dat ook wel eens mee in die beoordeling. Hè? Tuurlijk is de smaak doorslaggevend, maar kijk, als je zo'n fles ziet, dan krijg je ook gewoon zin om er een mooi glas van in te schenken. Als je het bijbehorende glas hebt, het ziet dat gewoon ook mooi uit. Het oog wil ook wat, hè. Nou, we hebben hem ingeschonken. Wat mij dus direct opvalt, en zetten we de fles even weg, is dat die schuimkraag veel minder stevig is dan die van Duvel. Dat is lastig natuurlijk met het tegenlicht te zien, maar ik zie dus eigenlijk wel direct op, als ik ze naast elkaar zie, dan dat die Duvel een stuk lichter is qua kleur en dat de delirium toch wel wat strakker qua koolzuur, wat meer parels heeft inderdaad, dus er zit wat meer koolzuur op. We gaan ruiken. Ja, ook wel wat overeenkomsten met die van Duvel hoor. Ook een beetje, ik kan de geur niet helemaal goed thuisbrengen, moet ik heel eerlijk. Het kan ook door de warmte zijn, dit is bloedheet geweest vandaag. Deze is wat zachter dan die afdronk. De Duvel is denk ik ook wel, het is natuurlijk de trendsetter. Hè? Je voelt hier wat meer die alcohol in. Bij deze proef je dat ook wel, maar deze heeft wat meer nadruk op de bitterheid. De Duvel is wat bitterder, wat mij betreft, dan de Delirium Tremens. Desalniettemin een heerlijk glaasje bier. Dan de zwaarste van vandaag, in alcoholpercentage. Nou, de fles, nee, die is niet per se zwaarder. En dat is van Chimay. Ik zeg het goed toch? Chimay. Chimay, de enige trappist ook van vandaag. Een bier dat voor een 150-jarig bestaan speciaal is gebrouwen. En dat is een sterk blond. Die is speciaal gebrouwen voor een 150-jarig bestaan. En ik heb hem ooit een keer gedronken. Toen zei ik gewoon dat ik dacht, hij smaakt naar afwaswater. Een beetje oneerbiedig. Maar toen op een gegeven moment de temperatuur iets steeg, tenminste van het bier, kwamen veel meer lekkere smaken naar boven. Maar dat is alweer zo lang geleden. Dat, tijd voor een nieuwe opinie. Ook nu heb ik ze net eventjes wat van tevoren uit de koeling gehaald. Puur om het een beetje gelijkwaardig te kunnen beoordelen. Kijk, je ziet deze alweer veel meer schuimen. En strakker qua schuim dan de vorige twee kandidaten. Qua koolzuur heel erg vergelijkbaar met de Delirium. Eigenlijk ook wel qua kleur. Ja goed, ze zijn allemaal blond. Maar ook qua kleur goed te vergelijken. Het ziet er heel smakelijk uit hoor. Er komen niet heel veel aroma's vrij. We gaan gewoon proeven joh, laat die aroma's zijn. Ik begrijp wat ik de eerste keer bedoelde. Ik denk dat toen ik zei van het smaakt naar afwaswater, dat is absoluut niet het geval. Maar hij zit nu op een goede temperatuur. Trouwens, het is de zwaarste van vandaag, hè, 10%. Dus mocht ik daar slap gaan lullen, weet je waar het aan ligt. Oh, dat deed ik al. Maar ik snap wat ik bedoelde met van joh, de afwaswater, het is niet dat hij... Dat is gewoon niet waar, maar als je hem gewoon op temperatuur laat komen, dan komen de echte smaken naar boven. Ondanks dat hij niet echt ruim in de aroma's zit. Ik ga nog een second opinion doen. De alcohol is een heel stuk dominanter aanwezig. Dat is niet gek natuurlijk, van 10% bier. Maar ja, ook gewoon heel erg smakelijk wat mij betreft. 3 mooie bieren gehad. Ik ga erover nadenken. Ik zie je bij de prijsuitreiking. Ja, de prijsuitreiking. Ik ben er al uit. Dit is mijn keuze voor plek nummer 3. Dat is de Chimay Sterk Blond. Prima bier, niet zoveel mis mee. Maar ik mis er toch wel een beetje de aroma's. En vooral als ik gewoon naar die andere vergelijk, dan zit er iets meer in dat ze iets unieker maakt. De Delirium vond ik bijvoorbeeld, prachtige verpakking.
Dat is niet doorslaggevend wat mij betreft. Maar hij ruikt ook gewoon ontzettend lekker. Hij smaakt ook heel erg lekker. Maar wat mij betreft gewoon de nummer 1 is de Duvel. Waarom Duvel op 1? Die heerlijke hopkick. Die heerlijke, nou niet per se die hopkick, maar die heerlijke bitterheid op het laatste. Ja, dat zoek ik in een sterk blond bier. Wat mij betreft de winnaar van deze challenge, Duvel. Zijn allemaal hartstikke lekker. Maar dit is mijn mening. Daarmee zul je weer mee moeten doen. Ik ga je voor nu weer bedanken voor het kijken. Heel graag tot een volgende keer. Laat even wat achter in de comments. Abonneer je even op het kanaal. En dan zie ik jou heel graag volgende week om 7:30. Tot ziens en fijn weekend. Doei!